In het begin was de aarde woest en leeg. Duisternis hing over de diepte. Toen sprak God: er moet licht zijn, en er was licht. Op deze derde zondag van de Advent voelen we ons verbonden met allen die uitzien naar de blijde boodschap. De armen die een boodschap ontvangen van bevrijding. We verbinden ons met de mensen die het moeilijk hebben in onze eigen omgeving. Maar we erkennen ook de armoede in onszelf. Kijken we terug naar hoe wij als mensen zoekend op weg zijn gegaan de voorbije week. En kijken we met groeiend verlangen uit naar Gods aanwezigheid midden onder ons. Voor mijn voeten een licht op mijn pad. Uit de profeet Jesaja. De geest van de Heer God rust op mij. Hij heeft mij gezalfd om aan de armen de blijde boodschap te brengen. Hoog verheft nu mijn ziel de Heer. Verrukt is mijn geest om God mijn verlosser. Zijn keus viel op zijn eenvoudige dienstmaagd. Van nu af prijst ieder geslacht mij zalig. Wonderbaar is het wat hij mij deed. De machtige, groot is zijn naam. Barmhartig is hij tot in lengte van dagen. Voor ieder die hem erkent. Hij doet zich gelden met krachtige arm. Vermetelen drijft hij uiteen. Machtigen haalt hij omlaag van hun troon. Eenvoudigen brengt hij tot aanzien. Behoeftigen schenkt hij overvloed. Maar rijken gaan heen met ledige handen. Hij trekt zich zijn dienaar Israël aan.
zijn milde erbarming indachtig. Zoals hij de vaderen heeft beloofd, voor Abraham en zijn geslacht voor altijd. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Bidden wij vol vertrouwen tot Jezus, het licht der wereld. Heer, jouw licht straalt voor alle volkeren. Wees nabij met jouw licht de mensen die alleen staan, die zich eenzaam voelen. Kom, Heer Jezus. Heer Jezus, in jou is alleen licht, geen duisternis. Schenk licht en leven aan wie zoekend en tastend de weg kwijt is geraakt. Voor wie het gevoel heeft bij de pakken te moeten gaan neerzitten. Kom, Heer Jezus. Heer, laat het licht van jouw aanwezigheid ook onze duisternis verdrijven. Kom, Heer Jezus. Heer, jij heet alle overledenen welkom. Verblijd hen met het licht van jouw gelaat. Kom, Heer Jezus. Kom, Heer Jezus, kom tot ons vandaag en alle dagen van ons leven. Bevelen wij elkaar in de hoede van de Eeuwige. Zegene ons de grote naam. Van zijn vrede als een nieuwe dag. Met vrede.